Camera's, camera's en nog eens camera's. Dagelijks worden we in honderden databases geregistreerd en opgenomen. Denk je dat jij niks te verbergen hebt? Het kan iedereen overkomen en in Groningen gebeurde het. Onschuldige mensen kochten in de Blokker een kookwekker. Weken later kregen ze een intimiderende politie voor de deur, aufmachen en kookwekker laten zien. De Jumbo wordt namelijk al maandenlang bedreigd met bomaanslagen en explosieven. De politie heeft daar een kookwekker aangetroffen. En het idee is nu dat mensen die de kookwekker niet kunnen laten zien, verdacht zijn, omdat ze die kookwekker waarschijnlijk hebben gebruikt voor een van die nep-explosieven bij de Jumbo. Maar wat als je simpelweg die kookwekker niet wilt laten zien, omdat je gelooft dat in een democratische rechtsstaat de politie het recht niet heeft om zomaar mensen willekeurig lastig te vallen? Of als je uitgaat van de onschuldspresumptie. Niet jij moet aantonen dat je onschuldig bent, maar de politie moet bewijzen dat je schuldig bent. Of je kan de kookwekker simpelweg niet meer laten zien omdat je hem hebt weggegooid of weggegeven. Dan ben je verdachte in een terrorismezaak, enkel om het feit dat je die kookwekker niet meer hebt. En dan hoor je mensen zeggen, ja, maar je kan toch niet veroordeeld worden om het feit dat je die kookwekker niet kan laten zien? Nee, dat klopt. Maar bewijzen kunnen zich al heel snel opstapelen. Wat denk je ervan als jouw vingerafdrukken zijn aangetroffen op de kookwekker die gebruikt is bij het misdrijf? Je denkt dat het onmogelijk is? Denk dan eens hieraan. Misschien ben je wel erg netjes en zuinig op je spullen. En als je iets koopt, dan wil je iets wat helemaal gaaf is zonder beschadigingen. Dus wat doe je in een winkel? Je gaat alle kookwekkers langs om te kijken of ze niet beschadigd zijn. Je haalt ze allemaal uit het schap, je bekijkt ze en je neemt uiteindelijk degene mee die onbeschadigd is. Maar jouw vingerafdrukken blijven wel achter op de klokjes die je niet gekocht hebt. En dan komt er een terrorist, natuurlijk met handschoenen aan, zo'n klokje kopen waar jouw vingerafdrukken nog op staan. En die vingerafdrukken worden dan gevonden op een plaats delict. Ga jij dan maar eens bewijzen dat je het niet gedaan hebt. Op een dag slenter je wat rond in de stad. Je loopt een beetje heen en weer en je kijkt in de etalages. De winkels zijn al gesloten, dus het ziet er een beetje raar uit. Vooral op camerabeelden ziet het er verdacht uit. Die beelden worden dan ook heel vaak in programma's als Opsporing Verzocht gebruikt. Wie heen en weer loopt langs een winkel, nadat de winkel al gesloten is verdacht bezig. En dat wordt al heel vaak en heel snel als bewijsmiddel gezien. Dan hebben ze al 3 bewijzen tegen je. Ook heb je vaak ruzie met bepaalde bedrijven die jou, naar jouw mening, slecht behandeld hebben. Dus schrijf je allerlei negatieve evaluaties, bijvoorbeeld over de Jumbo. Dat geeft jou een motief. Je kijkt naar het nieuws waar ze het heel vaak hebben over terrorisme en aanslagen. Je maakt je zorgen en je wilt wat meer informatie hebben. Op Google je naar termen zoals terrorisme, aanslagen en bommen. Je moet beseffen dat voor een veroordeling er maar 2 bewijzen nodig zijn. De rest is allemaal overtuiging en subjectieve interpretaties van de rechter. Je hebt dus een misdrijf, je zoekt naar sporen en uiteindelijk kom je bij de dader. Tegenwoordig is het precies andersom. Er is een misdrijf, ze zoeken in de database naar een aantal mensen en gaan vervolgens bij een aantal verdachten kijken hoeveel bewijsmiddelen kan ik uit die databases verzamelen. En daarbij horen ook de interpretaties voordat ik hem kan pakken. En dat is heel gevaarlijk, want ik denk dat als je mensen maar lang genoeg volgt en maar lang genoeg heel veel informatie opslaat, je iedereen verdacht kan maken.